Wij moeten ons verzetten tegen die paapse decadentie en corruptie. En het geloof moet weer van ons worden, van de gewone mensen. Jij bent katholiek en dat blijf je tot de Spanjaarden het land uit zijn. Als papa nog geleefd had... De overtuiging van u en van uw zoon is levensgevaarlijk. Of iemand anders ook nog iets denkt of iets vindt, dat interesseert je niet. Het gaat alleen maar om jou. Het gaat huilen.